Hey, lieve vriend. Vandaag ga je met zijn. Ik zie hier een beetje een baarspan. Je moet einfach mal een beetje wijzen wat het uitlaat. Want de winter is champ. De bladeren daar je al eraf. En dat wordt best alle waar je rein zijn. En de zomer is dichtbij. Het is wel niet meer koud, het is wel warm. En dan wordt het hier best alle rein zijn. Ik dacht van jou, wil je een klein beetje wat meedelen, wat ik even aan mijn hart goed. Ik dacht een beetje, zo wat is de onderscheid van een Mennoniet tot een katholiek met dat verkeerde leven. Waar was het aan wanneer een katholiek zich bekeerd heeft? Oder wo was het aan wanneer een Mennoniet zich bekeerd heeft? Mir ist so mit Schuld, dat hij God zijn woord zo erg brücken. Oder nicht reich brücken. Katholiks doen die China beklein al taufen. Ja, dat waar we Mennonieten weten dat het erg is. Dat weet wie zij gaan. Wat doen we Mennonieten? Wat is de onderscheid? Wanneer een grote mens zich laat uit je een kop jeten, of wanneer een kleine mens staat. Weet je, wanneer hier binnen am hart niets passiert dat, dan heeft dat uit am kop nog jeten niets te zeggen. Wat bedient die taufe? Wat bedient dan ons leven? Om je ons taufe laten? Wat soll een onderscheid te zijn, wanneer we wirklich bekeerd zijn? Ik rede steeds met een mens, hij weer een katholiek. Dan sagt er zu mir, dat wie zijn bessere mensen, hij redet met zu mir, und sagt, wie Mennonieten, wie wir bessere aufgegangen von Erd. Wie wir mal bis aufgegangen. Dann will er mir weiter, was hij meint dat. Dann kommt er in Menno 7. Menno 7 wie immer ein Katholik was. Und wie war ich gegangen von Erd, von Katholik. Und dort so wie wir. Eigentlich von du stammt dort auch her, von der oben da so viele Religions, Kolonien, würde einer Gott sein, würde nicht sagen, studiere die Predigers, würde auch kriegst es dort was, bis es die Katholik ist. Die würde über den Kopf jeiten und dann bist du das. Erstens, die Taufe. Da meint so viel die Taufe, da meint so viel, wenn die Taufe lässt, die lässt sie unterdecken. Aber Katholiks, die tun nicht bis Butter über den Kopf jeiten. Nichts ist die Reste. Dann wie Mennonieten hier? Mich freut das, ein Teil Mennonieten. Seien ja dort einmal an. Die Taufe, da man hier unterdecken. Dort wird reich sein. Dat is wat de Bibel ons zegt. Dat is wichtig dat we dat dan recht uitleven. Würde ich sagen. Aber wo ist es nu so reich zu sein? Wat ist, wenn man ein Katholik, du setzt einen Katholik gehen, der dreht, schmiegt, fliegt. Das ist ein Katholik. Oder wenn du setzt einen Mennonit gehen, der dreht, schmiegt, fliegt. Dat is Mennonit, dat is niet Christ. Dat wordt mij dan klaar. Oké? Christen, die waren niet vliegen. Die waren den Heiligen Geist an sich haben. Man hat nu een ding erreicht, der Heilige Geist, der krakt so hastig, dat mir warnen. Mir hat noch mal da, ich merke Fehler, krakt so hastig, dat der Heilige Geist mir denken habe. Wann ich muss dat Jeff niet zo lezen, dat ik nu wil vliegen. Maar dat Jeff nog mal dat we een mistake merken. Over de hele Geest, dat ik krijgt zo hastig ons denken hebben. Zo, ik weet niet, wanneer du dat niet aanwas, dat du vliegen is,
En dat u zin je des, dan würde ich wel gaan natuurlijk de Bibel lezen, Gott vertrouwen, naar de ervaring van de Heilige Geest, dat het Heilige Geest die we fit denken hebben gaan, dat u wirst gaan een reine leven vieren. We hebben alle tijd, dat zien wordt, dat studeren en dat proberen uit te leven, zoals de Bibel er wirklich sagt. Nicht ans so leicht door de Eberschlappe van Katholiks, dat we dat krijgs bis zo doen, zoals dat doen. En nicht bis dan einfach het leven krijgen doen, wordt allemaal, man heeft zin je dat krijgen doen. Nou, we hebben oppassen. We hebben God vertrouwen, wat is wirklich reich, wat is aardig. En dat we een heilig leven worden vieren. We zijn eenmaal in tempel. We hebben den tempel reinhalen. Ik wens je God te zegen bij het nächste Mal.